Kunstmestproducent Yara in Sluiskil heeft een oplossing voor haar CO2-uitstoot. Yara is het eerste bedrijf ter wereld dat CO2 naar het buitenland gaat afvoeren per schip naar Noorwegen. En verder in deze Zeeland nu. Winstgevend loodgietersvak in trek. En veel winst te behalen bij long covid. Goedenavond. Een bijzonder schip meerde vandaag aan in Sluiskil. Het schip gaat kooldioxide dat door kunstmestfabrikant Yara vloeibaar is gemaakt vervoeren naar Noorwegen. En daar wordt het opgeslagen onder de zeebodem. Goed voor de vermindering van broeikasgassen. De Northern Pathfinder is 130 meter lang en kan 7.500 ton vloeibare CO2 vervoeren. Het gloednieuwe schip is gemaakt in China en is van het Noorse bedrijf Northern Lights. In 2025 staan we klaar om te beginnen met CO2-transport van Nederland naar Noorwegen. Hoe vaak gaat dat gebeuren? Dit soort schepen komen hier nu waarschijnlijk 2 keer per week in de komende 10 tot 15 jaar op en neer. Yara maakt ammoniak en de kooldioxide die daarbij vrijkomt gaat nu nog de lucht in. Maar de fabrikant bouwt een nieuwe installatie om die kooldioxide af te vangen en vloeibaar te maken. Die vloeibare CO2 wordt vervolgens verscheept naar Noorwegen. Heel voordelig is voor ons een stuk enerzijds, en dat is wel het belangrijkste, dat we echt meewerken aan de decarbonisatie. Financieel is inderdaad dat u CO2-rechten niet hoeft te betalen. De vloeibare kooldioxide wordt hier in Noorwegen opgeslagen. Daarna wordt de CO2 100 meter uit de kust in steen onder de zeebodem gespoten. Op een diepte van 2,5 kilometer. De vloeibare CO2 die door dit schip wordt vervoerd, wordt dus onder de zeebodem geïnjecteerd. Maar is dat wel zo'n goed idee? Want je kunt er niet meer bij en je prikkelt bedrijven ook niet om CO2-neutraal te gaan produceren. We injecteren het via een pijpleiding en een boring in een reservoir op 2,5 kilometer diepte. En daarmee moet je je voorstellen dat is een grote zandsteenlaag die is gevuld met zout water. En daar injecteren we de CO2 in vloeibare vorm in. En dat zit onder een hele dikke laag steen waar die ondoorlaatbaar is en waar CO2 niet kan uit ontsnappen. Dus wij willen daar echt aan meewerken. En daarnaast zijn wij aan het kijken om technische zaken te realiseren die effectief zorgen dat we minder CO2 gaan uitstoten of produceren. Dus en. Yara in Sluiskil is het eerste bedrijf ter wereld dat CO2 gaat afvoeren naar het buitenland. En daarom waren de Noorse ambassadeurs in Nederland en België en een afgevaardigde van de Europese Commissie aanwezig bij de kennismaking met het schip. Supporters van voetbalclub Hoek zijn komende zaterdag niet welkom in Katwijk bij de wedstrijd daar tegen FC Rijnvogels. Rijnvogels heeft dat besloten in overleg met de gemeente. Aanleiding is een wedstrijd tussen de twee clubs 3 jaar geleden in Katwijk die toen uit de hand liep. Supporters gingen toen met elkaar op de vuist. Rijnvogels kan komende zaterdag niet voor een apart uitvak zorgen. De club zegt in overleg met de gemeente dat de veiligheid daardoor niet kan worden gegarandeerd. Zeeland wil meer zand. Het provinciebestuur wil betere bescherming tegen de zeespiegelstijging. En vindt bovendien dat de stranden breder moeten om meer ruimte te bieden aan badgasten. En daarom heeft het provinciebestuur een brief gestuurd aan minister Matlener van Infrastructuur en Waterstaat. Het ministerie heeft onlangs vastgesteld hoeveel zand erbij mag aan de Zeeuwse kust. Maar Zeeland vindt dat niet genoeg. De politie heeft een 26-jarige man aangehouden na een steekincident bij de noodopvang aan de Oosterhavenweg in Vlissingen, de oude marinekazerne. Bij het incident raakte een andere man gewond. Hij is met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Het loodgietersvak is ongekend populair. Waar beroepsonderwijs Scalda 11 jaar geleden nog 0 studenten had, is de opleiding afgelopen jaren gegroeid naar 120 leerlingen. Loodgieters noemen ze het al lang niet meer bij Scalda. Maar bij de opleiding werktuigkundige installaties in Goes leren de studenten alles over water- en gasleidingen. Er zijn steeds meer nieuwe technieken en het breidt steeds meer uit, dus je kan alle kanten ermee op. Het is super veelzijdig. Je hebt van alles wat eigenlijk. Je ziet ook van alles voorbij komen. Dat maakt het zo uitdagend eigenlijk. Waar de opleiding in 2014 een dieptepunt kende, groeit de opleiding nu ieder jaar. Dit heeft alles te maken met de bouw van een enorme hoeveelheid woningen en nieuwe regels.
De laatste jaren, met de energietransitie die op gang komt, de warmtepompen, de beslissingen die door het kabinet genomen worden, dat we van het aardgas af moeten, dat brengt de populariteit van deze opleiding wel naar boven. En qua nieuwbouw en qua service en alles heb je ook allemaal nieuwe mensen nodig. Ja, ik weet dat we het wel altijd heel druk hebben. Dus ja, dat is altijd goed natuurlijk. En wat maakt dit vak zo mooi? Nou, daar kan ik heel duidelijk over zijn. Het is het mooiste vak wat er is. Lekker buiten, lekker op pad, veel vrijheid en mooie dingen maken. Dat is gewoon hartstikke cool. Meer Zeeuwen melden misdaden anoniem, blijkt uit cijfers over afgelopen jaar. Uit Zeeland kwamen vorig jaar 448 berichten binnen bij Meld Misdaad Anoniem, 10% meer dan het jaar daarvoor. Ruim de helft van de tips ging over drugsoverlast. En dat leidde onder meer naar de vondst van harddrugs en illegaal vuurwerk in een woning in Middelburg en een hennepkwekerij in Terneuzen. Meld Misdaad Anoniem kan via de website van de organisatie of via het telefoonnummer 0800 7000. Toeristische belangenvereniging Hiswa Recron maakt zich zorgen over de btw-verhoging op overnachtingen. Het kabinet wil die volgende jaar verhogen van 9 naar 21%. Campinghouders houden hun hart vast, zeker na ervaringen met een eerdere stijging van 3%. Dat hebben wij toen in de voorboekingen ook gemerkt. Dat de bezettingsgraad toch wel iets naar beneden ging. Ja, en dus ook de omzet. Maar dat was slechts maar 3%. Dus kun je nagaan wat het nu... dit is 4 keer. Voor veel vakantiegangers zou de btw-stijging en dus hogere prijzen reden zijn om Nederland te mijden. Blijkt uit onderzoek van Ipsos in opdracht van de Hiswa Recron. Mogelijk dus meer lege plekken op de campings volgend jaar. Dat is niet uitgesloten. En ik denk dat dat toch best wel een negatief rimpeleffect teweeg zal gaan brengen hier in deze regio. En de sector hoopt dat de btw-verhoging alsnog van tafel gaat. 5 jaar na de eerste coronabesmetting in Zeeland zijn er nog altijd veel mensen die langdurige klachten eraan hebben overgehouden. Long-covid. Er is een behandeling, hyperbare zuurstoftherapie, die klachten van long-covid-patiënten langdurig kan verhelpen. Dat blijkt uit eigen onderzoek van het MCHZ, het Medisch Centrum Hyperbare Zuurstoftherapie, in het ADRZ in Goes. Het gaat om de tussentijdse resultaten van een onderzoek die binnenkort worden aangeboden aan vakbladen en tijdschriften. De uiteindelijke resultaten laten nog even op zich wachten. Het onderzoek duurt per patiënt meer dan een jaar. Dus er zijn patiënten die nu nog in behandeling zijn, waar we dan pas na een jaar weten hoe het met hun gaat. Dus totdat het laatste eindelijke onderzoek gepubliceerd wordt, duurt het nog. Maar we proberen een tussentijdse evaluatie te doen en die te publiceren om te laten zien wat de therapie doet. Kunt u uitleggen hoe het nou komt dat deze therapie bij deze categorie patiënten werkt? Ja, ondertussen is onder long-covid veel meer bekend dan een paar jaar geleden. Bijvoorbeeld weten wij dat er een aanhoudende ontstekingsreactie plaatsvindt in het lichaam. En wij weten dat er voor al deze problemen aanknopingspunten zijn voor de hyperbare zuurstoftherapie. De therapie blijkt vooral goed te helpen tegen mentale klachten, zoals geheugenverlies en concentratieproblemen. En na de behandeling kunnen veel patiënten weer volledig aan het werk. Een van hen is Suzanne Franke. Ze is 2 jaar geleden behandeld en is sindsdien klachtenvrij. Ik ben gewoon met mijn normale leven opgestart. Ik ben weer aan het werk en ik moet zeggen dat ik vrij weinig last heb nog. Dus je kan eigenlijk inmiddels zeggen dat je echt een ex-long-covid patiënt bent? Ja, dat durf ik ondertussen wel te zeggen, ja. En jij zegt, dat heb ik echt te danken aan wat er hier in deze tank gebeurd is. Ja, dat klopt inderdaad. Ik heb 43 sessies in deze tank gehad. En ja, ik heb nadien echt een heel verschil gemaakt. Ik ben echt stukken beter geworden. Ik heb een half jaar nadat ik uit de tank ben ik alweer beter gemeld. Dan was ik weer aan het werk. Dus dankzij de zuurstoftherapie, ja. Ik kan me voorstellen dat het soms ook wel hele mooie verhalen zijn die u meemaakt hier. Hoe ervaart u dat? Ja, dat geldt voor het hele team. Bij ons ervaren we dat heel positief natuurlijk. Mensen zeggen letterlijk, ik heb mijn leven weer teruggekregen. Dat doet wel iets met je. Een hele nieuwe groep patiënten zit hier in die hyperbare kamer. En daar zitten ze dan 2 uur lang en dat zo'n 50 keer. Een ingrijpende behandeling dus die veel tijd kost, maar vooral ook veel geld. In totaal zo'n €10.000. En dat wordt nog steeds niet vergoed door de zorgverzekeraars. Nee, dat vind ik ook wel heel jammer. Want ik weet dat in mijn omgeving zijn natuurlijk ook nog genoeg mensen die ook nog lijden aan long-covid. En die gun ik ook hun leven terug. En omdat ik hier natuurlijk zo positief uitgekomen ben, gun ik hun dat ook. En dat vind ik heel jammer dat
de verzekering daar dan niet in meegaat. Ik begrijp aan de ene kant de zorgverzekeraars en ik begrijp ook dat het heel veel geld kost. Maar aan de andere kant, als wij zien dat een groot deel van de patiënten met long-covid ondertussen een uitkering krijgen. En je zet de maatschappelijke kosten hiervan tegen de kosten van de behandeling af, dan vallen de kosten van de behandeling eigenlijk best wel mee. Maar ik begrijp ook dat men voldoende bewijs wil en daar werken we met een onderzoek. Maar het heeft tijd nodig. Het was in Zeeland een koud begin van de dag met wind en bewolking en ook lokaal een buitje. Maar er kwamen toch een paar redelijke opklaringen. En het werd vanmiddag, bleef het overal droog, zo kun je het toch wel zeggen. Ook morgenochtend is het nog droog met flinke opklaringen. Maar in de middag is de kans op een bui al iets groter en het wordt 7 tot 8 graden. De dagen erna worden iets kouder met ook weer kans op buien. En straks dan krijgt u nog een uitgebreider weerbericht. Maar tot zover deze Zeeland Nu van deze dinsdag. Nog een mooie avond en tot morgen.